Als het denkt dat het vegetarisch is, stek dan nooit in af. Ik sta hier nou in een lama kai. Van deze week een gitaarlevering voor het wal of gifly zitten. We winnen hier op de Ikert in Blaya. In Stoofwolles. Flies het is of vaak? Ja, bij de Japanse staat er niet wel in gehaktbal. Zou jij ooit vegetariër kunnen worden, denk je? Weet ik niet. Hoe vaak in de week is stoofvlees? Ik denk wel 4 of 5 keer per week. Doe eens mij vast wel vertellen wat een vegetariër is. Nou, dat is een die vindt het schande voor de beesten dat die willen slachten. Dus dan kip je ze vegetarisch vlees. Ik ben dus nou echt al, ik denk meer dan 10 vegetariër. En ik ben nu bij de en hier is de plant, een nieuwe vegaburger. Dus die zal ik even proberen. En ik ben dus al vet lang vegetariër. Eerst omdat ik het zielig voel voor de beesten, maar nu ik wegens het klimaat. En omdat ik het gewoon wend ben om vegetariër te zijn. Dus ik vind vlees ik net meer heel lekker. Ik ben nu bij restaurant Vané in Lauwert en we gaan nu naar Albert Kooi, een echte chefkok. En hij weet alles over eten. Albert, ja. Vegetarisch. Wat vindt u daarvan? De hoeveelheid dieren, de koeien die wij hier hebben op de wereld, die zijn veel te veel. Daar moeten we vanaf. En dat kan je doen door inderdaad minder vlees te eten, maar ook minder zuivel te gebruiken. En daarom proberen wij een beweging te creëren waarin we ook mannen die alleen maar vlees willen eten, over te laten gaan naar 80% gezond, 80% groente en 20% een beetje ongezond. We hier op Instagram al je vragen hoe vaak je per week vlees eten. 154 mensen hebben gereageerd, 5 ervan 0 keer per week, 6 ervan 1 tot 2 keer, 6 ervan 3 tot 4 keer en 24 mensen van je, dus het grootste deel, eet meer dan 5 keer per week vlees. Dus u wilt eigenlijk dat het vooral gaat om de manier waarop iets klaargemaakt wordt. Stel voor dat we dat stukje vlees in een pan koken, in water, dat we met groente doen. Dan zegt iedereen, dat is vies. Ja. Als we dat nou omdraaien en dat we dan groente op de barbecue doen. Of roast of het beroemde gerecht wat ik nu zo meteen laat zien. Een van onze leukste gerechten is KFC. Aha. Oké, wat denk je dan KFC? Dan denk je aan Kentucky Fried Chicken. Exactly, nou dat is het dus niet. Maar ik zal een beetje uitleggen wat het is. KFC is een gerecht uit een restaurant, komt uit Hongkong. Maar we hebben zelf deze mooie doosjes ontworpen. Het doet een beetje denken aan een snackbar, aan een fastfoodketen. Maar het is natuurlijk de bloemkool die de hoofdrol speelt. Waar staat het voor dan? Korean fried cauliflower. Korean fried cauliflower. Yo, ik sta nu bij het vegetarische vak van de supermarkt. En ik zal even wat dingetjes ietsje die er weer veel kennen. En hiernaast is het vak van normaal vlees. Dan selecteer nou ik even wat dingen ietsje. Nou, we winslagen. Ik heb heel veel vegetarische, maar ik net vegetarische dingen. En dan ben ik benieuwd wat er ben ervan vinden. Of het een beetje lekker is of net. Welkom bij de vegetarisch of net test. Is hier een van jullie vegetariër? Nee. Oké. Maar we hebben hier alle dingen. En het is of vlees of net. We beginnen met de knakworstjes. 3, 2, 1, go! Als het denkt dat het vegetarisch is, stek dan nooit in af. Oké, nou, lekker makkelijk. Ja. Is het wel lekker? Ja, helemaal. Maar de proost is wel. Ja. Dan gaan we door met de balletjes. Goed net. Dit proost wel. Ja. Oké, dit proost wel. Ja. Spannend! Oké, als je hem op hebben, dan wie denkt dat de balletjes vegetarisch zijn? Nou, je bent professionals, dit klopt. En wat nou als je dan in plaats van een normaal gehaktbal een vegetarische gehaktbal doet? Dat vind ik helemaal niks. Dat smaakt naar alles wat de industrie erin stopt. Dat heeft ons eten ook ongezond gemaakt in de laatste decennia. We moeten gewoon leren groenten te bereiden. Oké, dan gaan we het frituren. We halen even de roosjes door de slag. Na het frituren ga ik hem glaceren met deze saus. En glaceren betekent het een laagje om die bloemkool te krijgen. En dan krijg je die typische Koreaanse gerecht wat normaal van kip is, maar dan van bloemkool. En dat is eigenlijk het belangrijkste van dit recept.
Oké, dus de bloemkool is eigenlijk de vervanger van de kip in Van de dit kip, verhaal. hè, van die kipnuggets. Ja. En wat ik belangrijk vind met groenten, want waarom vinden wij gekookte groenten vaak niet zo lekker? Omdat ze te zacht zijn. En veel mensen vinden juist die bite, zoals dat heet, de stevigheid van vlees lekkerder. En daarom eten we meer vlees. Maar ik zeg eigenlijk altijd maar, als wij groenten gaan maken, bereiden als vlees en groenten op die manier dezelfde structuur meegeven, dan kom je tot lekkere groenten. En daarom noem ik het beestachtige groenten. Want ik laat me inspireren door vleesgerechten, frikandel, de kipnuggets en dat soort dingen. Ja. Maar dan met groenten. Maar dit heb ik nog nooit gehad. Dus proost. Nou, heerlijk. Ho, stop. Even pauze. Farad of je again. Een vega burger van de McDonald's is alsnog net echt heel zoen. En ik al best vegetariër. Dat hoeft net elke dag eten matten. Dus, Joet is een orendag, nieuwe kansen. En wat hebben Joet? Tada! Het ziet er net heel aantrekkelijk uit. Maar groente stiet je zeker in de hoofdrol. Want dit is bloemkoolries met gewokte Mexicaanse groenten. Hey, eet smakelijk. Nou, de Korean Fried Cauliflower. Een echt vegetarisch gerecht zonder vleesvervangers. Maar mooi alleen maar groenten. Ik ben heel benieuwd. Oeh. Oeh. Nou, die komt er wel in hoor. Dit is wel lekker. Het proeft wel een beetje naar. Ik wil pittig. En een beetje, ik denk het wel een beetje op kroephoek. En ik wil een beetje op hint. Ergens. Nou, lekker. Dan weer dit de aflevering van deze week. Via het net te Liken. hey, goed zo. En abonneren. En zet even in de reacties of stel ik wel eens vegetarisch is of net. Ja. Ben ik wel benieuwd naar. Nou, proost. Proost. Oh, en hij is meer. Zo.